Ik maak een filmpje. En doe er een filmpje. Ja, cool. Ik maak een filmpje hoor, dus dat is heel cool. Nee, ik doe nog een keer. Kan jij ook dingen weggooien? Wacht even. Ga weer. Hier. Nog steeds een filmpje. Hier. Mag ik dat? Als je in het water valt, krijg je echt 10 euro. Is er nog een filmpje? Jullie hoofd? Woe! Ah, mooi zijn. Kom eens hier. Nog een mooi filmpje, dan ga ik lachen als ik Waarom kan je dit niet titelen? Kijk dit. Leuk! Every day. Ik weet ook niet hoe die uit moet.